wij gebruiken internet, maar we gebruiken internet op een bijzondere manier. Op dezelfde manier als hier in Tilburg het LIS-panel wordt gebruikt. We geven namelijk mensen zonder internet, geven we internet. En dat is een verschil met eigenlijk alle andere internetpanels. Dus u peilt via internet, maar als mensen geen internet hebben, dan krijgen ze internet. Ja, we geven ze een tablet, een computer tablet en wat heet high-speed internet. Wat overigens in de Verenigde Staten nog een vrij prijzige aangelegenheid is. Dat zal in Nederland ook wel een prijzige aangelegenheid zijn. Ja, het is toch wel de maandelijkse abonnementen in de Verenigde Staten zijn een stuk duurder. Dus ik weet eerlijk gezegd niet zo goed wat de prijzen in Nederland zijn, maar wij betalen toch wel iets van $60 per maand. Dus als je iemand hebt die internet geeft, die geeft hem ook een tablet, dan praat je gauw over $1000 per jaar. Wat is het grote voordeel van deze methode? Nou, het belangrijke is dat je daar dus net de groepen mee oppikt die je anders mist. En dat zou niet, en meestal met internet wordt gezegd, nou dan herwegen we wel. Maar het is gewoon zo dat mensen die geen internet hebben, die zijn in heel veel opzichten anders dan mensen die dat wel hebben. Ze verschillen qua inkomen, ze verschillen qua opleiding. In de Verenigde Staten kunnen ze ook veel vaker op het platteland wonen bijvoorbeeld. En we weten in de politiek, zeker nu met de verkiezingen, dat het platteland vaak heel anders stemt dan mensen in de grote stad. Dus door die groep te missen kun je echt heel erg de fout ingaan. Zijn er ook nadelen aan deze methode? Nou, ik denk dat het grootste nadeel van wat wij doen is dat wij gebruiken een panel. Dat is een panel betekent dat je dezelfde mensen elke week opnieuw vraagt. Aan de ene kant is dat prachtig, want je kunt naar veranderingen kijken. Het grote nadeel, wat mensen ook hebben aangegeven, is ja, je krijgt dan ook misschien wel professionele respondenten. Dus misschien mensen die het nieuws wat meer volgen dan anderen. En de vraag is natuurlijk of die groep dan eigenlijk nog representatief is. Hoe heeft het uitgepakt met de Amerikaanse verkiezingen? Nou, eigenlijk helemaal niet zo geweldig. Iedereen denkt dat wel, maar dat geeft ook niet. Wat er gebeurt is dat wij vonden vanaf het begin dat Trump een hele goede kans had om te winnen. We hadden hem ook vaak leidend. Dus je kunt je ook voorstellen hoeveel vernietigende kritiek we hebben gekregen. Van hoog tot laag, van de New York Times tot lokale bladen tot e-mails. En toen bleek dat Trump gewonnen had. Toen werden we natuurlijk de held en waren we de enigen die het gezien hadden. In beide gevallen was het een beetje onterecht. Dus we hebben denk ik door niet opzij te gaan wel aangetoond dat er bepaalde bewegingen waren die anderen misten. Maar tegelijkertijd is het ook niet zo dat we nou perfect voorspeld hebben. Stel over 4 jaar zijn er weer Amerikaanse verkiezingen. Zijn er dan aanpassingen nodig aan deze methode? Of zeggen we nee, we kunnen gewoon één op één blijven toepassen? Nou, het enige wat wij weten is dat we hebben naar onze steekproef gekeken. En door de manier, we hebben onze steekproef, die trekken we dus door mensen brieven te schrijven. Dat is ook waarom wij mensen kunnen vinden zonder internet natuurlijk. We hebben gekeken naar onze steekproef en onze steekproef is te veel op het platteland. En dat is ook precies de reden waarom we dus Trump hoog hadden zitten, omdat we meer mensen op het platteland hadden dan anderen. Dus we gaan niet veel veranderen, maar ik denk wel dat we, dus de steekproef zal ook wel veranderen, want het groeit nog steeds. Maar waarschijnlijk dat we iets anders gaan wegen, maar dat is ook wel het enige. Ik denk niet dat er veel anders veranderen. Is deze methode grootscheeps aangepast voor de situatie in Nederland? Nee, niet heel erg. Alleen het probleem natuurlijk in Nederland is dat je dus niet 2 of misschien 3 kandidaten hebt. Wij hadden Trump, Clinton en dan hadden we Adder voor alle anderen samen. Hier heb je natuurlijk een enorm aantal partijen en we hebben het dus niet aangepast. Maar interessant gaat het natuurlijk worden hoe het uitpakt. Omdat wat de respondent moet doen is hier toch een stuk ingewikkelder. Want de respondent moet nu van alle 13 of 15, ik weet niet precies hoeveel partijen er zijn, moet hij dus op een gegeven moment aangeven de kans dat de respondent op de VVD stemt en de PVD en de anderen. En al die kansen moeten optellen tot 100. En dat is een stuk moeilijker dan om dat te doen als er maar 3 keuzes zijn. Dus dat is ook wel een experiment waarvan ik erg benieuwd ben hoe dat gaat aflopen. In Amerika heb je ook een fenomeen dat heet de shy Trumper. Mm-hmm. Iemand die eigenlijk niet wil erkennen dat hij op Trump stemde. Kun je dat een beetje ondervangen met deze methode? Ja, ik denk dat je vindt dat als je over internet iets doet, dat het anoniemer is. En we hebben het ook gevraagd aan mensen. Dus we hebben aan mensen gevraagd, als iemand je nou opbelt, ga je dan vertellen op wie je zou willen stemmen? Je moet je dus realiseren, iemand belt je op. Je probeert ook een beetje in te schatten wat voor accent zo iemand heeft. Dat klinkt toch een beetje een grote stadsaccent. Nou, dat zal wel een Clinton supporter zijn. Dan ga ik toch een beetje voorzichtig zijn. Dus, en wij zien het dus heel duidelijk. We hebben dat gevraagd. Je ziet heel duidelijk een verschil tussen Trump supporters en Clinton supporters in de mate wanneer ze bereid zijn om tegen iemand aan de telefoon te vertellen wie ze stemmen. Dus, en dat is iets wat wij natuurlijk heel goed hebben opgepikt. En wat je dus met telefoon niet oppikt.